Hoi, welkom bij Plooienpraat. Het gaat deze keer met videoclips. Oeh. Ik ben nu bij Herman Zijlstra en hij is een echte videoclipmaker. Herman, wat is dat voor prehistorisch Willy Wortel-apparaat? Ja, dat is mijn eerste camera. Dat is wel wat grut. Hij filmt nog wel hartstikke mooi. Het gaat deze keer op videoclips, maar wij hebben met Chill echt een hele vette videoclip maken. Check it out. Sinterklaas is onder gong en hij zit al op een sprong. Want het is als 4 december, want het zit in mijn kalender. Wat reis ik gaan leeg. Je hebt heel hut met die oude dingen. Maar Herman, wat vond je nou eens van onze Sinterklaas rap video? Ja, fantastisch. Ik vond het eigenlijk net het dwan om daar nog overheen te komen. December is een maand van Happy Together. Help zo mij maar mijn gedicht, want dan bist u mijn redder. Wij gaan nou daar een remake van maken zien. Ja. Is dat een leuk idee? Ja, daar wist ik gewoon helemaal vol voor. Dus ik dacht, als we die rap nou even hier in het bos doen en we knippen dat er nog een beetje doorheen. En de winning way! Wat is een videoclip? Nou, een videoclip is vaak met muziek. Pushing forwards, but he keeps pulling me backwards. En dan zingt degene van wie het liedje is. En dan heb je bijvoorbeeld licht of allemaal andere dansers op in de videoclip. Wij hebben met Chill ook een vet coole videoclip maken voor Sinterklaas. Ik ben ik wel helemaal blij dat jullie je vinden. Dan ben ik heel benieuwd. Wat vind je nou? Leuk. Ik vind hem wel vet, want ik hou zelf ook van rapmuziek. Ik vind het super goed gelukt. Hij is mooi en ook leuk dat jullie er van die effects bij hebben gedaan. Zeg geen drachten en in heeg, maar mijn poederblummen leeg. Wat maakt het een videoclip nou goed? Visto. Als het gevoel van het nummer heel erg versterkt, dan vind ik het een goede videoclip. En daar heb je voor is niet krom. Ja, denk je het, Herman? December is een maand van Happy Together. Help zo mij maar mijn gedicht, want dan wist om je redder. Wat riep er op Klaas, zoeken, laden of koel? Oh, ik ren alweer vast. Wist dan waar ik bedoel? Stop. Nou, Heel take goed. 1! Mooi, je ziet het heel dichtbij. Ik wil nog even wat verder voort. Want Oké. ik kijk wel eens dat ik een nummer jet ha en dan check ik de clip en denk shit, ik vind het eigenlijk helemaal net een leuk nummer meer. Ah, En dan denk ik, geen goede clip. wat voor videoclip vind je nou echt supergoed? Panic at the Disco vind ik wel heel grappig. Oh leuk, dan ben ik helemaal best, naar een concert. Maar die maakt echt een heel circus bij hun clips meestal. Dat er Nou, echt van wat leuk. alles omkomt. Ik ben een heel groot fan. Wat Oh, toevallig. wat goed. She paints her fingers with the close precision. You can't take me anywhere. You can't take me anywhere. Stel met jezelf een videoclip bedenken. Gewoon een voetbalclip. Met bekende voetballers. Wij zijn wel eens naar een heel erg mooi bos geweest. Voetballen op een voetbalveld bijvoorbeeld. Dansen en zingen en dan bijvoorbeeld ook eens een keer een stukje opnemen dan in een boom of zo. En wat is dan dwamrollen? Nou, dansen. Want daar zijn hele mooie bomen waar je in kan zitten. Voetballen in het Abelensta stadion. Ik ken je een videoclip opname. Echt? In een bosk. Hey. Oh, dat is leuk. Happy Together. Help zo mij maar mijn gedicht, want dan bist u mijn redder. Wat riemt er op Klaas, zoeken, laden of koel? Oh, ik ren alweer vast. Wist u wat ik bedoel? Sinterklaas die komt straks door de vlier. December is een maand van Happy Together. Help zo mij maar mijn gedicht, want dan wist om je redden. Wat riemt er op Klaas, zoeken, laden of koel? Oh, ik ren alweer vast. Wist u wat ik bedoel? Dit is de aflevering van deze week. Even liken, reageren, abonneren en stem op de TikTok-video. Doeg! Chocolade, Lego of een super vette game. Sinterklaasje, Pieter Buisje. What's in the name?